mensen, we zijn er weer op een zaterdag, op een lekkere drukke zaterdag op de markt Dingeleen voor de rollebaanpitch met Ruud Berlet. en Ruud is van Ja 21. 30 seconden volpraten op een rollebaan. Lijkt makkelijk, is het niet. Lukt je dat, denk je? Het zou wel moeten. We gaan het vandaag eens zien in ieder geval. Gaan we doen. Kom, we gaan. Ja, waarom ben ik de politiek ingegaan? Er moeten dingen gebeuren, niet alleen maar beloofd worden. Als je kijkt naar 25 jaar fusiestad Sittard-Geleen, is wonen, veiligheid en werken, is het vooruit gegaan en winkelen? Nee, het is niet vooruit gegaan. Ja 21 staat voor de juiste aanpak. We gaan problemen goed analyseren, goede oplossingen zoeken en een juiste aanpak ervoor creëren om te zorgen dat we met Sittard-Geleen vooruit gaan. Dat we zorgen dat we een echte toekomst hebben voor iedereen die hier woont en wil gaan wonen. Dat is Ja 21.